Zoals jullie ongetwijfeld al heel vaak voor een podium hebben verzameld. Voor Edwin. En vandaag doe je dit nog één allerlaatste keer. Met een eerbetoon zoals dat past bij hem. Een eerbetoon voor een vader. Een vriend. Een maatje. Een muzikant in hart en nieren. Nog één keer op de plaats die zo vertrouwd is voor hem. Op het podium. Omringd door de muziek waar hij voor leefde. En zullen een paar mensen het woord nemen vandaag? Maar we laten vooral de muziek spreken. Zijn familie en de vrienden van Edwin trakteren jullie op de muziek. De consumpties zijn voor eigen rekening. Als jullie je herinneringen willen delen, dan zie je voor de mogelijkheid in het herinneringsboek dat zo meteen op tafel komt te liggen in het café. Hier om de hoek vindt u een tafel met allemaal houten blokjes. Vriendelijk verzoek om daar uw naam op achter te laten. De komende 2 uur zullen jullie Edwin eren met een muzikaal afscheid. Voordat hij straks voor de allerlaatste keer zijn gang van het podium afmaakt. Voordat de stilte die hij achterlaat definitief is. En ik wil u namens de familie vragen om diezelfde stilte nu ook één moment in acht te nemen. Uit eerbetoon aan Edwin. Dank jullie wel. Arnold. Mijn verbondenheid en vriendschap met Edwin dateert al vanaf de kleuterschool. Spelend als 4-jarige in de zandbak en door de functies van onze vaders waren we veroordeeld tot het bezoeken van de personeelsfeestjes van het vriendsconcern. Ik heb nog een foto dat ik als Zwarte Piet met Sinterklaas een vriendspersoneelsfeest bezocht. En in de meute met kinderen zie je dan een ongelukkig kijkende Edwin zitten. Hij vond werken voor een baas vaak al problematisch. Maar personeelsfeestjes, dat was helemaal niks voor hem. Sowieso gaf hij al niet veel om naar feestjes te gaan. En het was voor mij dan een openbaring dat hij 14 jaar geleden, toen ik 50 werd en het in de Bommel vierde, binnenkwam wandelen. Maar hij kwam natuurlijk ook omdat het Zeeuwse bandje Drag on Fly te zien spelen. Maar de feestjes met vrienden en vriendinnen in afgehuurde scoutinggebouwen eind jaren 60, dat was een kolfje naar zijn hand. En het vond vaak plaats in de speeltuin in de Ploegstraat.
waar de kleine Schappie, die er toen al graag bij wilde horen, maar kratjes bier naar binnen sjouwde. Het feestje werd vaak georganiseerd naar aanleiding van een voetbalwedstrijd. Edwin en zijn Brocopondo boys en de Rappe Schutters, het team rondom mij. Hoewel Edwin, met de bijnaam De Tank, er geen hout van kon, had hij wel veel tactisch inzicht en wist centraal op het veld staand de juiste aanwijzingen te geven, zodat wij, de Rappe Schutters, bijna altijd het onderspit moesten delven. Echter, wij Rappe Schutters zorgden er dan mee voor dat er in de krant opgenomen werd dat er na een zeer enerverende en spannende wedstrijd de einduitslag 2-2 werd. Hoewel wij dan met 5 of 7-2 verloren hadden. Overigens noemde Edwin het geen voetballen, maar voetbalen. Daarna, in 1973, heb ik met hem een paar mooie maanden meegemaakt met de verhuizing van het vriendsconcern aan de Markendaalsweg naar de Biestonkelweg. Vaak ontbrak hij op de maandag, waardoor ik dan in mijn eentje weer slotbouten met moeren moest aanzien te draaien. Daar maakte hij toen ook, met alle humor die hij had, 22 jaar oud, op een gegeven moment van een oud stuk pallet een kruis. Daarop schreef hij de letters EJX van boven. 22 jaar met de tekst. Hij gaf zijn beste jaren voor dat duf bedrijf. Daarna solliciteerde hij bij de APS om de plaats in te nemen van een vertrekkende chauffeur op de bestelwagen. Ook toen ben ik nog 2 jaar collega met hem geweest. Daar had hij dan weer regelmatig zijn geweldige humor met woordspelingen. Door bijvoorbeeld mede te delen dat hij moest naar T-Oil Etten. En wat ga je daar dan doen, Edwin? Dan ga ik poëpen. Of zoeken naar fonibaatjes. In die tijd werd hij ook actief in de handel van tonnen en melkbussen. Die via Oost-Europese leveranciers in België aankwamen. En daar kocht Edwin ze dan op. Dan moesten ze nog opgeslagen worden. En dat werd dan regelmatig op een aanhanger naast mijn huis. Toen ik een keer vroeg of ik zo'n ton kon kopen, zei hij: dat kost je dan 40 gulden, maar voor jou 37,50. Daar had Flis Inge ook nog een leuke anekdote over. Vanuit hun tuin in de Meent had zij een beuken ton verkocht voor de prijs van een eiken. En dat vond Edwin natuurlijk geweldig. Even kijken. Samen hebben Edwin en Inge veel gereisd. En gingen ze eerst samen en later met de kleine Julian naar een Grieks stekje vlakbij Thessaloniki. Altijd met de Mercedes. En dan via Joegoslavië. Maar ook spannende ritten werden er gedaan door Bulgarije en Roemenië. En daar kan Julian dan weer flinke mooie verhalen over vertellen. Ook draaide Edwin zijn hand er niet voor om spontaan op een zondagochtend aan Inge het voorstel te doen om even naar Frankrijk te gaan ontbijten. Hup de auto in en op weg naar het Noord-Franse land. Dan na het werk bij de APS was het voor hem iedere dag rijden naar de Scara. Daar heeft hij veel lief en leed geleden. Zowel zelden op tijd thuis en uiteindelijk was hij kapot toen de Scara failliet ging. Zijn huiskamer werd hem afgenomen. Hij liep vaak silo's door de stad op een zoek naar een sfeervolle locatie. Met de hulp van Ouwes Ouwe, den Harm, werd het oude Scara-pand gekocht. En heb ik met vele anderen daar mooie avonden en nachten doorgebracht. De vele kratjes maaspils werden snel gehaald bij Ruud Bier aan de overkant. En het tentje had een uitstraling van een krakerscafé. En dat alternatieve, dat was een geweldige toffe tijd. Uiteindelijk kwam er door zijn weinige doortastendheid
helaas geen nieuwe scara van op de grond. En dat doet nog velen van ons veel pijn en zeker de van bovens. Een nieuwe huiskamer moest er gevonden worden. Maar de heilige Antonius, Jerobbeke, Bossepoort, Bel Air, uiteindelijk Bourbon Street, het werd het niet. En zo werd het steeds vaker zijn eigen huiskamer, Meent 125. Daar heeft hij nog vele oezo's gejammast. En achter de komprutser gezeten. En als dat ding niet werkte, dan moest zo spoedig mogelijk Chris komen. En dan vond hij het weer geweldig als hij het komprutser het weer deed. En hij aan zijn leuterboek kon deelnemen. Geweldig. Ten slotte, hij heeft vele jaren optredens en veel lol gehad met de Southside Blues Band. Deze optredens werden helaas steeds minder en minder door zijn ademhalingsproblemen, welke vaak gepaard gingen met hartkloppingen. Maar wat moest de ouwe toch vaak lachen, zodat hij zich moest omdraaien op zijn kruk tijdens het zingen bij de Southside, omdat Corine en Jen, oftewel Corren en de Kleine, met hun konijnentandjes gemaakt van een bierviltje, hem stonden toe te juichen. Zo had hij voor iedereen bijnamen. En nou zijn ze er allemaal, ouwe. Geweldig dat we hier allemaal zijn. De Julian, de Kleine van boven. Veel Inge, Gerben, de Kleine, Staske. Geweldig, Chris. De Kleintjes, de Pier, Onka, Miaiki, de Ros, Rooie Inge, de Korn, Von en Jes, de Reuf, de Bemmel, de List, de Ondernemer, de Regelneef. Ga maar door. Ook heb ik wat Broken Ponderboys natuurlijk nog gezien. En tenslotte de mannen van de band. De Droge, de Stille, de Goof, Schoofke en de Bis. Adieu. Ouwe, adieu. Muziek geen vanmiddag. Eén mededeling, er zijn voor iedereen is er een gedachtenisprentje. Ook dat komt zo meteen op de tafel in het café te liggen. Dus graag eentje meenemen, zodat u ook een tastbare herinnering heeft aan Edwin. Thank you.
Gather round every step for me. Other eyes smile tenderly. Still a peaceful dream that seems leads back to you, Georgia. Georgia, no peace I find, just that old sweet song, Georgia, on my mind. Your looks are laughable.
autographable. Yet you're my favorite work of art. Is your finger as a weak? Is your mouth a little weak? When opening at the speak, are you smiling? Don't change the air for me. Not if you care for me. Stay fantastic. Each day it's Valentine's Day. Bouwen voor later. Dat schreef je ooit tijdens onze e-mailwisseling. Mooie oude herinnering aan het Ardennenweekend in 75, 76, 77, weet ik niet meer. Met jou en Inge, Guus en Nicolette, Jaap en Jannie, Karl en Mieke, Frank en Kitty, Ellie en de Kneep en Ivan en ik. Op een paar strubbelingetjes na hadden we daar de tijd van ons leven. We kokkerelden, zetten bomen op, kraamden de grootste flauwekul uit, maakten muziek, vooral jij, zongen uit volle borst mee en sliepen voor geen meter.
We maakten de buurt onveilig en gingen naar een dancing waar we voor het eerst Lust voor Life van Iggy Pop en Spanish Troll van Mink de Veel hoorden. Beide bleven favorieten van jou en van mij. Mooie herinnering aan jouw ouders, die we wel eens opzochten in een Poolse stamkroeg, Malgosia, in de Vismarktstraat, en van wie je zo ontzettend veel hield. Aan jullie huwelijksdag bij jouw ouders thuis in Ulvenhout. Wat een mooi stel waren jullie en wat was het gezellig met al die vrienden. Aan Jutta, de soort van jachthond die jij en Inge van Piet van Wijk hadden gekocht en die zo leuk kon spelen met onze bokser Bas. Aan de geboorte van Julian, jullie kerstkindje, dat je ons wel 100 keer had gebeld om het grote nieuws te vertellen, maar ons niet te pakken kreeg omdat we in Amsterdam kerst vieren en gsm's nog niet bestonden. Hoe je er geen s'nachts van snapte toen wij bij jullie jouw zelfgemaakte pizza zouden eten en we wel 100 keer voorbij reden omdat onze Max maar niet wilde slapen. Geen wonder dat je dit jaar nog het kenteken van onze kadet kon ophoesten. Hoe jouw moeder oppaste op Max en Julian en de luiers binnenste buiten had omgedaan. Hoe we als we bij jullie bij de voordeur stonden het gezabbel op de speentjes al hoorden. Hoe we Sinterklaas bij de suikerfabriek inhaalden en jij de hele dag maar bleef beweren dat die vent ladderzat was. Aan onze vakantie met z'n viertjes in Spanje, in Pals, in een villa die jij had gehuurd van een of andere charlatan uit Rome. Dat we op de heenreis al voor Parijs in Auxerre met pannen stonden en de volgende dag pas verder konden en Keikap aankwamen. Waar wij in Cadaqués een hele middag probeerden een glimp van Dalí op te vangen en we meenden hem achter de gordijntjes te zien. Hoe ik op een weg met haarzweldbochten angstig achter in de auto lag en jij heel abrupt de auto tot stilstand bracht omdat je een punt moest lassen. En Eigen, die een slok op had, door de schok al kotsend uit het raam hing. Waar Leon Krijnen en zijn toenmalige vriendin Mirjam ons ook opzochten. Mooie, eigenlijk nieuwe herinneringen aan Scarabée, waar Hans Teesing het lied Walk in the Dark speelde. En iedereen blafte en jij en ik elkaar aankeken en dachten, wat een tent is dit toch. Wat een geweldige tent is dit toch. Nergens een optreden zo leuk als in jouw Scarabée. Waar Renie Borgers en Jan Kin Stormy Weather opvoerden en Julian voor Harm koffie bestelde en melk suiker aan toevoegde en roerde om het vervolgens kant en klaar aan Harm aan te bieden. Zo mooi, kleinzoon en opa. Hoe we in Chassé genoten van het fantastische optreden van Galet, de Algerijnse zanger, en jij als dank voor mij 5 cd's van hem downloaden. Aisha, ik draai hem nog vaak. Aan onze tractaties aan jou met elkaar met de verjaardagen. Ik van jou Marianneke van Drukwerk en jij van mij Etta James met Dr. John. Aan de onvergetelijke avond vorig jaar met jou Julian en Gerben bij mij in het Oekeltje. Aan de avond van jouw wiebelende tand in Bel Air. Aan de topavonden in het Witte Kerkje in Ter Heide. Ik jou ophaalde en thuis bracht zodat jij een glaasje kon drinken. En van boven CD Download Production, zoals jij het noemde, weer heel actief voor mij aan de slag ging. Hoe je tijdens één van onze laatste chats aangaf, en ik citeer nu letterlijk, eerst maar eens afwachten of Erik Beurde nog een keer naar Nederland komt. Een van mijn favoriete zangers heeft geweldige, met hoofdletters, cd's gemaakt de laatste jaren. Die man zou ik nog wel eens willen zien voor het te laat is. En ik jou erop wees dat hij 25 mei in Paradiso zou optreden. We er niet geweest zijn en het nu dus echt te laat is. Zo spijtig. Lieve Edwin, dankjewel voor alle mooie dingen die we samen beleefden. Alle hugs en het vele zoute water dat vloeide. Dank voor zo'n fijne vriendschap. Ik zal altijd met een big smile aan je terugdenken. Rust zacht, lieve jongen. Play when someone leaves. He said, but if something happens to me, you know, I don't only want the wall to live in Upskites band, no shame, but, you know, that's a little humor, that's the way that we were. And he said, I want you to do this song for me.
And I said, okay. And he said, well, look, I'm going to give you this hat to do it. And I got this from Edwin. This is an Ek Barcelino. He found it in the Scatter Bay. Nobody knows how the fuck it got there. But Edwin put it on my head. And he said, this one's for you, Wilkerson. I said, okay. But he got up a loaf to do this one song. If something happened. God, I wish this didn't happen. As we all do. But it did, and it's a song. It's a song that Jimmy Vaughn wrote for Stevie Ray when he died. And it's called Six Strings Down. I need some help from Mr. Cassie and Norman, because help me, baby, I can't do this by myself. Okay? Now listen, I'm going to ask you one more thing, seeing as I see all these faces around. You know, Edwin Lowe bringing people together. And at the end of this song, I need y'all to do something. Think of a minute you had with him. Because me, since I heard this tragedy that happened, I only see Edwin smiling. Yeah. Heather, yeah. You know what I mean? I can't get that shit out of my head. The man is smiling. Yeah. You know? So I want y'all to think of a situation that happened with him. And at one point in this song, toward the end, I'm going to ask y'all to say... what I'm going to ask you to say? No. They called. Just, they called as loud as you can. They called! Like a choir. I need a choir. Brothers and sisters, y'all gonna help me out. We're gonna send this old boy off on his way. Raise his spirit, and we sending him further on down the road. Because this is my brother. Y'all gonna help me with this? Yeah. Okay, at the end, when I point, you'll hear me go, they called, and you go, they called, as loud as you can, but think of something that happened with y'all and Edwin, and we're gonna raise this nigga's spirit and send him all his way. It's called Six Strings Down. Nigga done stole my chair. It's okay. Alpine Valley, in the middle of the night, six strings down on a heaven-bound flight. He got a six-string guitar on his back. He ain't gonna cut angels no slack. Oh, heaven don't call another blue singer back home. I see the voodoo child holding out his hands. Said, I've been waiting on your brother. Come on, and welcome to the band. We got guitars playing, heaven fine singing. Now Jesus, Mary, Joseph, they listen to you playing. Cause heaven don't call another blue stringer back home. Oh, yes, they call another blue stringer back home. I see you. Hopkins too. Albert King and Freddie playing the blues. Got T-Bone Walker and Guitar Slim. We're never gonna hear that music again. Cause heaven don't call another blue string back on. There we go, now listen y'all now. Oh yes, they call another blue string back on. Come on, people, now clap your hands. Oh, they call. Hey, another blues singer back home. Oh, Lord, Lord, they call. Hey, another blues singer back home. Come on. Oh, they call. Another blues singer back home. One more time. Everybody, yeah, they call.
is because another blues singer back home. One more thing. Are you ready? That's for Edwin. Thank you all. I take my word. This harmonica will not be played. One time I met B.B. King, and I asked him, what does a blues man do? He said, good blues man, you take pride in your music, and you take pride in your appearance. And then he said, always wear a tie. So where my brother's going, he's also going to need a tie. Hey, taking my hat back. See you later. Thank you.
Kunnen jullie mij goed verstaan? Ja. Als iedereen stilhoudt wel. Goed zo. Okay. Allemaal stilte. Het is mij een hele eer om namens Stef, die zoals de meesten van jullie weten, in het ziekenhuis ligt. Hij kan hier helaas niet bij zijn. Hij kan er niet bij zijn om zijn gedachten aan jullie en speciaal voor de oude te delen. Om maar met de deur in huis te vallen, begin ik met een van je meest typerende uitspraken. Er zijn ergere dingen. Tja, wat kan ik hier nou over zeggen? De laatste weken hadden we het er elke dag over, wat ons allemaal bezig hield. En we kwamen iedere keer terug op deze spreuk. Er zijn ergere dingen. Maar helaas, wat je nu overkomen is, kan ik deze uitspraak niet meer herhalen. Erger als dit kan ik niet bedenken. En ik kan het nog steeds niet bevatten. Nog een one-liner van je. Zout water komt in mijn ogen. Zeker afgelopen dinsdag, na het ontwaken van mijn narcose en de eerste berichten doorkwamen, een bron van keiharde werkelijkheid. Wat blijft, zijn de geweldige momenten die we hebben kunnen delen en die gelukkig op beeld en geluid zijn vastgelegd. Mooi om te zien hoe wij als redelijke, jonge, oudere blueshelden ons ding stonden te doen. In de Scarabée, Santé, de Bourbon Street, Sint Antonius, de Gouden Leeuw en de Klomp. Wij waren er altijd bij. En maakte furoren. Vroeger was alles beter. Ook een mooie uitspraak die wij hier allemaal wel kunnen bevestigen namens jou. Enkele hoogtepunten van de mooiste momenten van speciaal de laatste tijd wou ik je nog aan herinneren. Helaas had je de laatste tijd dat je niet zoveel naar concerten ging en dat je je een beetje terugtrok. Maar ik kon je toch een paar keer overhalen om mee te gaan. Dus ik kon je zo gek nog krijgen om mee te gaan. Achteraf leverde dit hele mooie momenten op, al was het alleen maar de hereniging met Ton Immebrechts.
van het zeer mooie Bluescafé Kerkzicht. En alle mensen die je kon uit de Zeeuwse en Roosendaalse muziekscène, die je al heel lang niet meer gezien had. Hetzelfde met Café Stella, de voormalige Scarabée, waar je zelfs nog op het podium had gestaan. Net als vroeger, oude tijden herleven. Een van de mooiste momenten was dat we bij ons grote vriend en muziekkenner Jacques van Dongen in Café de Klomp waren beland, waar onze held Erik Grauwmans eindelijk weer eens speelde. Waar wij met de Southside zo vaak furoren hebben gemaakt. Wat was dit een ongelooflijk fijn moment om met jou onder onze mensen te zijn. In een van de fijnste kroegen die ooit op ons pad waren gekomen. Wij hadden hier zichtbaar van genoten. Een soort terugkeer op heilige grond, waar muzikaal al die jaren zoveel gebeurde. Ik herinner me nog heel goed dat Jacques het ook geweldig vond om jou weer te zien. En hij genoot nog dat je een paar nummers met je oude bluesmaat Erik had gespeeld. Het was een onvergetelijke dag. Legendarische foto's en filmpjes zijn eraan overgehouden. Nog een laatste moment wat mij lang zal bijblijven, is dat we nog niet zo lang geleden in de regen op een bankje bij de recente zandsculpturen in Oosterhout, bij het beeld van Brainbox, zaten te dromen over vroeger en vergane tijden. Jouw aanwezigheid werd altijd zeer op prijs gesteld. Je was erg geliefd. En je belangstelling in het doen en laten voor andere mensen was een zeldzaam mooi iets. Vandaar dat het dubbel zo jammer was dat je er de laatste tijd niet zo vaak meer bij was. De mensen vroegen altijd, waar is die ouwe nou? Vooral jouw warme belangstelling voor mijn operatie de afgelopen 4 weken heeft mij heel goed gedaan. Elke dag kwam je langs. Elke dag. Wij praten niet alleen over de muziek, maar ook over allerlei alledaagse dingen die iedereen bezighoudt in het leven. En, ja, ik moet dat helaas vermelden, maar het staat wel op papier. Ik ben zeer trots op ons bluesmeisje Marianne, die het lef heeft hier te gaan staan en mijn verhaal te vertellen. Ik ben nog niet klaar. Edwin, ik hoop dat je eindelijk met je pa je gesprekken voort kan zetten. En om met een uitspraak van mijn schoonpa te eindigen. No sorrow for tomorrow. Live today. Er komen betere tijden aan, zoals jij het zo mooi kon zeggen. Eerst zien en dan geloven. Dat was jouw lijfspreuk. Het ga je goed, Edwin. En nou ik hier ook nog sta, wil ik toch voor mezelf ook nog een kleinigheidje vertellen. Ik zal het kort houden. Nog niet zo lang geleden waren we met z'n vieren in mijn kleine Suzuki Alto, Swift, 3 deurs, naar Dongen gegaan. Naar de Guy Forest Band. Met Pim. Pim zat achterin, helemaal opgevouwen, met zijn benen in zijn nek.
Jolanda, zijn toenmalige vriendin, was erbij. En we hadden het geweldig gezellig gehad. En we hadden ook nog een fantastische afterparty gehad met de band. Daar heb ik ook heel veel foto's van. En toen wij terugreden en toen ik iedereen weer naar huis bracht, toen konden ze niet meer uit de auto komen. Want Pim, kun je het je voorstellen, die zat helemaal opgepropt. Een Suzuki Swift, 3 deurs, is maar een heel klein wagentje. Dus ze konden er niet uit. Edwin kon er niet uitkomen. Wat is dat nou? En hij kreeg de slappe lach. En wij kregen allemaal de slappe lach. We hebben zo gelachen. En je was als het ware een beetje een vader voor mij, Edwin. Je was zo ontzettend trots op mij, dat ik al bijna 11 jaar van de drank af ben. Want je droeg me eigenlijk op handen. Je overlaadde mij met complimenten. Van meisje, ik ben zo trots op je. Volhouden, hè? Volhouden. We waren ook elkaars steun en toeverlaat. Als hij het moeilijk had en hij had problemen, kon hij het bij mij kwijt. En andersom kon ik het bij hem kwijt. We steunden elkaar. Edwin, ik zal je missen. Heel erg missen. En dan heb ik nog één laatste zin. Jamas. Het zal nooit meer hetzelfde zijn. Oud-Bauer, 1910, de wereld stond even stil. Een groot man, markant en charmant als jij was, is niet meer. Ik wilde jou en Julian bedanken voor alle mooie, fijne jaren die wij met jou mochten delen. Mama Brian, Chris, Indy Sen, Jaden en ik zijn dankbaar voor alle liefde en gekheid op onze meestal onverwachte avondjes op de Meent. Ook dankbaar dat je er altijd was voor Brian. Ik kan wel een dag vullen met verhalen. Eén ding is zeker. Je wordt gemist door heel veel mensen die ontzettend veel van jou houden. Oh yeah. Hey, you. Oh. We zijn er allemaal voor jou. Ik hou van jou. Paps, nog één ding. Je was en bent geweldig. Jammer. Ja. Adi, adi. Jammers. Oompie, ik hou het kort. Lieve oompie, wat is het snel gegaan? Ik kan het zelf nog niet helemaal geloven. Iedere keer als ik langskwam, zei dat ik altijd welkom ben in goede en in slechte tijden, want daar ben je familie voor. Zo ook dat je vertelde hoe trots je op me bent als je weer een filmpje van mijn dans had gezien. Maar ik ben ook trots op jou, dat zo'n geweldige muzikant zoals jij mijn opie is. Ik zal je nooit vergeten, ook niet de geweldige zomeravonden waar we samen met Julian in de tuin, de hele tuin verbouwden om te barbecueën. En natuurlijk waar er ook een uzootje bij hoort. Evenals de keren dat als je je fotocamera erbij hield, als ik al langskwam, ik kreeg niet eens de mogelijkheid om even te lachen, want je had al vijf foto's genomen. Je hebt een plekje in mijn hart. Aan het eind van dit eerbetoon gekomen, maar dit eerbetoon is niet compleet zonder zijn eigen band. De Southside Blues Band, heren, aan jullie de eer.
De droge. Dat ben ik. Ouwe reus. Jij was mijn broer, mijn vriend. Je was goed voor mij, altijd. Bedankt, jongen. We gaan er één keer spelen, voor jou. Zonder jou en voor jou.
zijn bij het punt aangekomen dat Edwin zo meteen voor de allerlaatste keer het podium verlaat. Ik wil u zo meteen vragen om hier de weg vrij te maken, zodat hij onder begeleiding van zijn familie naar buiten begeleid kan worden. En ik wil een erehaag van hier, via de buitenkant, voor het café langs, tot aan Moeken, tot aan het schoolakkerplein als het moet. Voor Edwin zijn allerlaatste gang naar buiten. Mag ik u vragen of u gereed te maken om hier klaar te gaan staan, om buiten klaar te gaan staan, voor een eerbetoon dat past bij deze man. Dan van deze plaats ik iedereen, ik kijk vooral even jou en Julian, met de hele familie ontzettend veel sterkte wensen voor nu, voor de komende periode. Hoetje koetje man. Met op drums een van onze, ja, we hebben zo lang gespeeld. Dus de bezettingen wisselden wel eens. Roel die nou het podium verlaat was onze eerste drummer, de Bis. En de laatste drummer. Maar daartussenin zaten er ook een paar. En een van onze grote jongens was Ad Vos. Dag Edwin.
Beste mensen. En weer het gaat goed, jongen, naar boven. Dank u wel.